Dames en heren, zoekkamer? Sonja, hebben we nog een zoekkamer? Ja, en dat zal wel Limburgse zijn. Wiet is de wijn van troubadour Piet Heusens, dames en heren. En onze solist, Ralf Bergman, en aan de gitaar Robert Wijnland, onder leiding van Sonja Veenstra met Mignon. Wie des de Winkel.